Zondag 3 november staat natuurlijk allemaal in uw agenda als rechtgeaarde Limburger. Want dan wordt hier in Remun in het ECI-complex de Lili-Dag gehouden. Wim, staat er ook bij in de agenda? Hij staat ook bij mij in de agenda. Goed zo. Maar ik zit een beetje lachen. Lili-Dag. Ja, ik vergis altijd, is het nu 3 keer Li of het is 3 keer Li, maar het klinkt Limburgse literaire lies. Ja. Limburgse literaire lies. Maar het is maar ene die alles kunnen vertellen. Dat is Paul Welen. Paul Welen, dat is eigenlijk toch de man die de dialectliteratuur boven water al hier in Limburg, durf ik rustig te zeggen. Paul, welkom. Dank en toen heb ze ooit beslist om de Lili-Dag in te richten, maar misschien dat ze toch even het woord Lili uitlegt. Dus wat ik zei, het is Limburgse literaire lies. Ooit, een jaar of 17 geleden, won ik de Veldeke Literatuurprijs voor de tweede keer. En er komen voor nog immer erachter dat zoiets wie een Limburgse uitgeverij eigenlijk niet bestaan. En doe dat voor jullie het zelf toe, maar we maken dan ook meteen een reeks ervan. En het probleem dat die gaan, moeten alle andere Limburgse auteurs ook gaan. En van het komt het ander. Dus inmiddels zijn voor 73 burger weer. Nu zie ik wel een beetje raar kijken. Jongens, hij komt het Kerkroof. Nou, dat heeft niet gemist. Hij komt het Kerkroof. Ja. Dus, Maar Paul, hij deed natuurlijk meer dan alleen Beukenhoed geven. Onder andere de Lili-Dag organiseren. En dat is niet de eerste keer dat ze dat deden. Het is de 16e keer. Verzond Kerkroof bij Janne. Maar het is eigenlijk een rondtrekkend circus. Verzond in Maastrichtje weer, in Zittertje weer, in Remung al je weer, in Venlo je weer, in Heerlen, 5 keer op reis een jaar. En dan doen opnieuw in Remung. Lili in de ECI. Dat is al poëzie. Poëzie. Wat het leuke is, dat vind ik echt, wat hij dus heel goed deed, vind ik. Hij had zich natuurlijk rondom de literatuur altijd bezig gehouden, maar hij had dan helemaal disciplines bijgesleept. Hoe ik toen van dag, wordt het niet te veel, past dat wel in elkaar? Maar wonder wel, is dat geslaagd? Ja, nou, kijk, ik kreeg op Pierre lieden die daar te horen van, dat is te veel, ik moest het uitzoeken en ik wist niet precies waar ik heen moest, dus ik los me maar metnemen. En dus ja, er moet wel een keus maken. Ook op de Lili-Dag komende zondag is zo'n 5 parallel programma's. Van films, theater, kinderprogramma. Uiteraard dan voor vuurdragende schrijveren en veel muziek. Is het nodig om op deze manier ons dialect te promoten? Ja, ik zie geen andere mogelijkheid. Het is, kijk, plat schrijven is al lastig, plat lezen, zeggen voor u, is nog lastiger. En dus moet ze het lossen huren. Dat is de methode, ja. Ja, succesvol. Ja, vorig jaar in het Cultuurhuis in Heerlen, toen houden we over de 1000 bezoekers. En ja, het past niet meer richtig. En we moeten dus ergens anders zijn, wel voor nog bier kunnen graaien. Ja, voor Polen ook heel leuk deed, en dat is misschien niet allemaal bekend hier. Veel van die festivals die hebben een beetje opbollig geheel. Nu op de achtergrond zien we toevallig flaaie bakken. Dat is er ook wel eens gebeurd. Maar dat zijn vaak oude lui die daar participeren. Bij Lili is dat niet. Er zijn heel veel jeugdige talenten die zich gewoon op dat podium moeten nodig en daar iets les doen. Ja, nou, het is natuurlijk een zaak dat ze je in de gaten houdt wat speelt zich af. Het afgelopen jaar voel ik vergeet ik alleen maar mannelijke troubadours. En dan ben je in de Janserits vrouwelijke troubadours of singer-songwriters noemen die zich. Maar ze zingen graag weer de troubadours vroeger in het plat, duks met een gitaar of een piano erbij. En ja, dan denk ik van eigenlijk een nieuw fenomeen. En dat is toch geen opgevallen. En dat fenomeen, daar hebben we wel een filmpje van. Dat moeten we nu even laten zien. Dat is een Dianne Slijpen uit Epe. En die wordt ook gepromoot door G. Reinders. En van G is bekend, die promoot alleen maar dingen die de moeite waard zijn. Laat voor even een klein fragmentje van horen. Nu zit vrij met z'n allen te denken en uit te leggen wie je wordt. Allemaal schone herinneringen van onze lieve opa, onze pap. Maar als ik nu de tuin in kijkt, dan zin ik. Prachtige muziek natuurlijk. Absoluut. Door een meisje wat eigenlijk ondergewaardeerd is hier. En daar is dat natuurlijk ook geweldig voor. Lili-Dag om dit soort mensen te promoten. Ja, maar ik vind het wel grappig, want vooral dan noemen we die singer-songwriters en dat is. Hè, dan hebben ze natuurlijk Suzanne Zegers, Maud Willems, allemaal dames die heel muzikaal goed doen. Dat is natuurlijk leuk.
Maar dat heeft eigenlijk met Limburgse literatuur toch niet heel veel te maken. Best nu eigenlijk gewoon alle Limburgstalige dingen een beetje bijeen pakken en toch het omheen boeren. Ja, wat is, of zeg ik het al verkeerd? wat is literatuur? Bob Dylan is 4 jaar drager voor de Nobelprijs voor de literatuur. Dus maar zoiets in ze. Ik vind het aardige dames, maar zoiets in ze nog niet. Nee, ja, Jut, ik wist bij de allereerste lieden daar te kopen wie de vrouw stelt. De Nobelprijs voor literatuur voor Wim Kupes. En ik denk dan van waarom niet? Het probleem is wat vierhand is voor zo'n klein taalgebied en daar moesten we wat mee doen. En wanneer we niet luisteren en niet eens de kans krijgen om dat te luisteren, dan missen we zelf, denk ik, in de hoofd en verschrijven het af. Dat wordt je goed aan en dat vind ik, ja, ik vind dat verkeerd. Ja, maar denk ze niet ook dat het is natuurlijk goed dat dit gebeurt, maar ben ze niet bang dat ze dat toch, wie dat denkt, een beetje een preken best voor de eigen parochie, de lui die dat toch al ondersteunen en dat het eigenlijk misschien beter zou zijn voor de algemene acceptatie binnen Limburg, dat het veel breder verspreid wordt nog, dus dat het overal te zien is? Ja, alsjeblieft. Ik zou iedere maand op een andere plaats door lieden daar houden. Dat zou geweldig zijn. Nou, wat ik vallen, ik ben diverse keren geweest. Het versterkt elkaar. Dat is wel dus. Hè. Als er een aantal van die singer-songwriters op zitten, dat is wel die spanning die ze hebben. Alleen al voor die mensen onderling. En dat levert wel goede kwaliteiten op. Als we bijvoorbeeld, er zijn heel veel contacten tot stand gekomen die normaal niet worden gebeurd. Net zoals dat hier in de studio een keer is geweest, wie Suus Stekers hier rondliep en geen Reinders hier waren. En die gingen met elkaar in conclaaf. En dat bent een samenwerkingsproject. Dat gebeurt bij die daar ook. Het is meer dan alleen maar een presentatie. Het is ook een soort fabriek waar zich dingen ontwikkelen. Het brengt de Lubie in. Het is natuurlijk wel ook zo dat mensen zeggen van het had weinig met literatuur te maken. Muziek, misschien weinig, maar het is ook iets op plaats poëzie. Ja, want ze een liedje geschreven, dan had ze een tekst, dan vangt er eens aan, dan houdt er eens op. In dat schrijven verandert workshops georganiseerd. Ook deze keer is er wel een workshop Limburgse poëzie schrijven. Maar zo maat in de film, moet ze eigenlijk wie in de boek, moet ze te werk, ja, dan moet scènes schrijven, dialogen schrijven. Ja. Hetzelfde met theater. En ja, deze keer is het op de een of andere manier toch wel om literatuur. Wat ze maakt, want wil ze nou het plaatje kunnen kijken, wil ze het kunnen verdragen en waarderen, dan hassen je het door dat een literair proces is te nemen. Aanstaande zondag gaat het allemaal plaatsvinden. Hoe kan ik het programma precies nog lezen? www.lililidag.nl. Ja. En ik heb vooral nog 2 belangrijke mededelingen, moet ik zeggen. Die hoorden dat, die schurken dat beetje dingen aan. Mathieu Albrechts, een heel bekende muzikus uit Eilse, maar die heeft eigenlijk niet zoveel bekendheid hier in Nederland, maar veel meer in België. Dat is de eerste Hollander, zal ik maar zeggen, die in België de grote cultuurprijs van Voeren heeft gewonnen. En dat komt ze niet zomaar tussen, want in Voeren zijn ze al om 2 redenen. Als ze een boete dringen, dan zijn er heel veel Walen die al niks met Nederlandstaligen moeten hebben, maar als ze dan onlangs weten dat ze echt uit Holland komt, dan moest het al heel goed zijn om door de prijs te winnen. Mathieu Albrechts heeft de ereprijs gewonnen van de Culturele Raad. Dat is een hele hoge prijs. Waarom heeft hij dat gewonnen? Hij is directeur geweest van de muziekschool in Voeren. Ook dat is al een prestatie. Heel goed organist, heel goed organisator. En hij is nu bekroond voor zijn hele carrière met de cultuurprijs van Voeren. Nog nooit voorgekomen. Echt. Hulde, hulde, hulde. En dan tot slot nog een prijs. En daar is Paul ook een beetje bij betrokken, moet ik eerlijk zeggen. Die heeft er natuurlijk ook een beetje aan geschurkt. Want binnenkort wordt hier in Remun, in het Kupershoes, een belangrijke volksculturele prijs uitgereikt. En dat is natuurlijk datgene waar we weer hier een beetje voor zitten. De volksculturele prijs, de Johansenprijs. En die wordt uitgereikt door de gouverneur. En die wordt uitgereikt, en dat vind ik eigenlijk dat Paul een beetje moet zeggen, want die kent er nog wel best, aan Annie Schreuders-Derks. Het is alsof er Johansenprijs verheurt. Ja, is. En 9 november wordt er uitgereikt. En wat eigenlijk een beetje de schandaal daarachter is, ik wil het toch nog even zien openlijk, het had eigenlijk al moeten gebeuren zijn. Maar waarom hebben ze dat uitgesteld? Het is toch maar voor de volkscultuur, het is toch maar voor Limburg. Omdat op dezelfde dag de bekendmaking was van Maastricht culturele hoofdstad. Nou, dat is in ieder geval niet doorgegangen. Maar we zijn wel verheugd dat dit in ieder geval in uitgesteld relais wel doorgaat. We hebben de echte prijs voor Ben ik van bliever. Paul Welen, organisator van de Lililidag. Veel succes aanstaande zondag. En mocht je het nog niet meer precies weten, ik noem het nog 1 keer de Lililidag in onze agendaoverzicht.